Hallo, ik ben Joey, welkom in Tilburg. Vandaag komen jullie een kijkje nemen bij Ligue de Blanc backstage en ik neem jullie mee. We zijn de sterren van de show. Tijdens de voorstelling gaan als dingen kapot. Dat wordt dan no time gerepareerd, vlak voor aanvang van de voorstelling of soms zelfs tijdens een voorstelling. Bericht, altaar in het zicht. Dit is nou een van de pruiken van Kim. Een hele belangrijke. Die wordt hier in model gezet, zodat Kim er vandaag al een picobella uitziet. En dan moet dat! Dit is de caravan van Dewey, de gemene ex van Paulette. En hier gespeeld door Lara Vlasblom. En hier gaat ze proberen haar hondje, de labradoodle, terug te krijgen. Maar het is allemaal net even anders dan dat het eruit ziet. Want als we eromheen lopen, blijkt het een minimale caravan te zijn. En bij deze wil ik iedereen die Koffietijd kijkt uitnodigen om naar Ligue de Blanc te komen kijken. En wederom is niet alles wat het lijkt. Want als je even omloopt, inderdaad, zie je dat ik eigenlijk op een toilet zit. Als je even een momentje hebt, ben zo terug. We gaan nu even soundchecken. Dat wil zeggen dat ze gaan kijken hoe deze zaal klinkt, hoe de akoestiek is en hoe de stemmen dan vervolgens versterkt moeten worden. Kijk nou eens naar Woodschool. We zitten lekker te chillen in de kantine hier. En dit is de hondenverzorger, die heet ook Kim. Dit is onze hoofdrolspeelster. En die zorgt voor de hondjes, die traint de hondje en die zorgt ervoor dat ze intens gelukkig zijn tijdens deze tour. Dit is Bruiser, de kleine hond van Elle. En dit zijn understudy. En die heet? Die heet echt Bruiser en dit is eigenlijk Pedro. Shhh! Lekker een Hollandse potvrouw. Nou, we maken natuurlijk lange dagen in het theater en we zijn vroeg aanwezig. Dus het is de bedoeling dat we ook zelf voor ons eten zorgen en daar lekker van genieten. Het ziet er lekker gezond uit. Ja. Gezonde stoommaaltijd. Ik heb thuis gekookt en dat is ons bijna klaar. Maar dat doe je goed. Ik ben zoveel Het was de opwarming, lekker pittig. Even rust komen en voorbereid op de voorstelling. Dan lekker knallen. Tot in het theater.